Zeeuwsjaar van het Water is begonnen. Het eerste evenement van dit jaar was de nieuwjaarsduik in Veren. Waarom water zo belangrijk is voor Zeeland, vertelt gedeputeerde Sjoerd Heining. Water is natuurlijk altijd al heel belangrijk voor Zeeland geweest, maar we hebben daar nu dit jaar extra de aandacht op willen vestigen. Vanwege de heel vele kanten die het water voor Zeeland heeft. We hebben natuurlijk heel veel te maken altijd al met de veiligheid tegen het water. De laatste jaren komt er ook steeds meer aandacht voor het rivierwater bij. Wat in grote hoeveelheden naar Zeeland komt en dat wordt meer. Maar daarbuiten is water verschrikkelijk belangrijk voor onze economie. Voor het toerisme, voor de scheepvaart, de havens, voor de aquacultuur, de mossels, de oesters en dergelijke. Dus het is in heel veel opzichten heel belangrijk voor Zeeland. Het is de bedoeling dat zoveel mogelijk mensen mee gaan doen dit jaar. We proberen mensen te laten aanhaken en ze dan een extra steuntje in de rug te geven. Zodat ze hun evenement net wat mooier kunnen maken of de publiciteit wat kunnen verbeteren. En er wat meer mensen bij kunnen betrekken. Dat is eigenlijk de opzet. Het jaar van het water gaat met name om publieksactiviteiten die draaien om water. En dat kan gaan om activiteiten op het gebied van onderwijs, op het gebied van culinair, sport, recreatie, noem maar op. En we vragen dan ook iedereen om met allerlei activiteiten te komen die enigszins te maken hebben met water. Zodat we zeg maar Zeeland op de kaart zetten wat er allemaal speelt en wat er allemaal kan met water. Dus we willen met name de positieve kant van het water laten zien. De heren zelf hebben ook wel wat met water. Ik hou zelf heel erg van het strand en ik hou ook heel erg van oesters en mossels bijvoorbeeld. Dus dat heb ik vooral met het water eigenlijk. Water speelt een erg belangrijke rol in mijn leven. Ik heb heel lang gezeild en ik eet ook natuurlijk lekkere mosselen en allerlei dingen uit de zee. Dus en ik ga graag naar het strand natuurlijk en lekker dobberen. Heerlijk.